ook wel eens van, nou, dan collega's, die ben bijna Friese wordt die ouders. Maar die voelen Nederlands. Maar de ben. De ben praat Nederlands en zie koord. Als je dan op werk binnen praat ze Fries. En, nou ja, die hadden dus wel het idee van dat je dan dus achterstand haast als de Fries begint. Ja. Klet. Ja. Hoe is dat nog steeds? Je hebt contactadvertentie. Nou, doe maar. Ja. Ja, nou ja, we hadden dus net helemaal net hoe laat. Dat is gewoon zo. Oké, want dan moet je in de kamer te zien dat ik weet niet iets wat ik zeg, man. Daarom zet ik hier. Ja, oké. Nee, dat is goed. Heel veel Ik mensen vind- kijken ons altijd raar aan dat wij Nederlands praten tegen elkaar en tegen de kinderen gewoon Fries. Die snappen dat niet. Ik zelf ook niet Nee, maar ik misschien. vind het wel mooi om ze Fries op te voelen. Vind ik wel leuk. Dat ze Zachter. kennen. Ja, vind ik fijn. Het is wat zachter, het is wat liever. Een verstevigde boom, ja. Ja, ik denk dat ik op vakantie was hoe en ik sta ergens in Oostenrijk of in Frankrijk en ik weet het Friesen binnen. Ja, dan weet ik zeker dat ik een praatje maatje mag hebben. Ja, dat is een feit. Ja. Ja, we hoeven niet allemaal op zijn Hilversums te praten. Hè? Dat is ook niet echt nodig. Nee, alsjeblieft. Ja. Ja, precies. Met de kinderen voor kinderen Voor R. kinderen. Ja, precies, ja. Ja. Siepelsap en chocolade. Dat ga ik niet herhalen. Tja, dat klopt. Want dat is het meest natuurlijk. Ik praat het Leeuwste. Nee, dat klopt u net helemaal. Dat is verkeerd. Want wij praten onderling praten we Nederlands. Maar wij hadden er bewust voor gekozen om het in de band Fries te praten. Dus het is net helemaal zoals de stelling zei. Ik praat het Leeuwst in mijn eigen taal. In mijn geval. Ja, ik wel. Ik praat het liefst Fries met mijn band, omdat het gewoon makkelijker is. Ja, is voor mezelf makkelijk, maar als mijn vrouw, dan praten we altijd Nederlands. Ja. En, En ik praat altijd Fries tegen de kinderen. Fries, dat is niet mijn moedertaal. Ik ben Nederlands opgevoed, dus dan praat ik tegen volwassenen ook altijd Nederlands. Maar tegen mijn kinderen kan ik op de een of andere manier niet Nederlands praten. Dan praat ik altijd Fries. Ja. Ja. Ja, duidelijk. Ja, ben ik volslijn maar eens. Ik praat altijd Fries in de weer. Ja, ik ook. En als ik tegen de kinderen praat, is het inderdaad meestal in het Nederlands. Maar soms ook wel eens inderdaad de neiging dat als Suze Fries praat, om dan dat dan over te nemen. Ja, Dat doen ze beiden. ja, dat klopt, ja. Ja. Nee, dat is dus eigen taal, dus daar praten we ook maar eens bij. En het is ook wel dus vinden we ook dat makkelijk voor de band. Richting de band. Komt ook natuurlijk roer. Het is beide eigen, hè? Ja. Nederlands en Fries. Parijs. Voor mij. Dat is net weer. Ik vind dat band twee talen leren, dat het alleen nog maar goed is voor hun eigen ontwikkeling. En dat ze dan, ik leren dat er meer is dan maar één taal. En jij bent ook Fries opgevoed, maar jij kun je ook heel goed redden ja, in het Nederlands. in Nederlands ook. Ja. Ja, dat maakt het niks De uit. oudste, die is 2 heel. Die praat nou eigenlijk wat bij de trommelkoor. Hè? Er zitten wel wat Nederlandse woorden toch wat Fries kennen. Ja. Dus dan zoekt ze kinderen van het is wat heel. Maar ik denk dat dat uiteindelijk wel kleer komt. Hij kent nooit onderscheiden dan het meisje. Maar uiteindelijk wel, denk ik. En dat is, En we zitten ik wel aan een zoontje. Die weet ik wel Nederlands in praten. En dat verstaat alleen goed als het Fries. Dus daar leer ik niks van. Ben ik er heel snel schakelen, volgens mij. Denk ik, ja. Dat is juist bij thuis ook wel dat op een gegeven moment een stukje televisie ervoor is. Zelfs al is het Engelstalig, dan zitten ze er heel diep naar te zien. En dan rekt het hun belevingswereld wel. Maar ik denk dat het met taal niks is. Dat ze best wel heel snel begrijpen wat er bedoeld wordt. Nee, daar ben ik het net mee eens. Het
Ze kunnen beide heel goed leren. En juist mij van mij nog wel meer taal. Dan merken we niks van. Dat is nee. Dat gaat eigenlijk automatisch, hè? Nederlands en het Fries. Ik denk als je het moet leren als je 20 jaar bent, dat een stuk moeilijker is. Ik vind het nog altijd wel moeilijk om Fries te praten. Ondanks dat je het bijna iedere dag om je heen hoort. Dus nee, ik denk dat dat voor kinderen, voor jonge kinderen, dat niet het geval is. Nee. Ben kan dat heel goed scheiden. Want ze weet ik wil heel goed dat Memmy zei het zo en papa zei het zo. Toen ik bij u zag in het Fries. En dat ze op een gegeven moment toch heel andere meisjes het Nederlands erbij pakken gingen. En dan was we terug op elkaar. Maar de basis is het Fries, maar het Nederlands pakken ze daar maar ook wel op. Ja, dat praat ze eigenlijk heel normaal. Zelfs mij door. Dat is ik nou Engels. Dat zit er ik nog wel bij. Dus wat dat betreft denk ik net dat het voor haar te zwier is voor Ben om twee talen te leren. Nee. Als in hun spel in de fantasie praat onze oudste dus dan altijd heel vaak Nederlands. En als ze dat niet goed doet, dan corrigeren we dat. Omdat ze dan wel goed het Nederlands zegt. Dus dan... Nee. Nee, dat vind ik net. Ik vind het net te dreig. Je had het net niet eens in de gaten, volgens mij. Ja, dat denk ik toch. Ja. Dat heb je later in je beroep heb je dat nodig. Dan wordt het meeste... als ze niet in Friesland zouden blijven, maar ergens anders heen zouden gaan, dan zouden ze dat beter kunnen gebruiken. Maar dat merk ik wel in die eigen werkomgeving. Praat toch vaak Nederlands. Ja. Of hij is maar heel Nederlandstalig te meidje. Dus ja, ik geloof wel dat ze daar... ze moet het wel goed kennen. Ja, zo wel. Dat ze er echt maar verder mee komen, dat weet ik net eens even. Maar het is wel belangrijk dat ze goed Nederlands kennen. Ja. Sure, ik ben in het Nederlands grutbrachter om in Heidemann. Dus Heidemann praten onderling wel Fries, maar het is mij Nederlands. Ja. En pas toen ik aan het werk ging, toen ben ik eigenlijk Fries praten gegaan. Dus het ken ik wel oorsom eigenlijk, denk ik. Nou, de ben er genoeg in ontwikkelen we in de beide talen. Nou, het misschien net een probleem te wezen, maar als het echt op één taal richt is, dus toen we alleen nog Fries praten, zeg maar, dan denk ik wel dat het een belemmering is voor de band. Ja, want alles is in het Nederlands en wij in Nederland. Ja, ik kom toch wel in meerdere provincies. Dan is het gewoon heel mooi dat je gewoon goed Nederlands kent. Friesland is natuurlijk Friesland. En als je buiten Friesland bent, verstaan ze er natuurlijk niet heel erg veel van. Dat goede beheersing van de Nederlandse taal, om het ook goed te kunnen schrijven en te kunnen spreken, is wel belangrijk. Ja, en ik vind het ook belangrijker als dan heel erg goed Fries spreken of kunnen schrijven of iets dergelijks. Wat? Ja, daar ben jij het niet mee eens. Maar, nee, ze moeten beide goed leren. Ja, maar ik vind dan het Nederlands dan belangrijker. Ja. Ja, er is meer buiten Friesland. Ja, ik denk dat zonder Fries komst. Zonder Nederlands komst net overal, zonder Fries komst wel overal. Nee, net andersom. Oh, dat is ook krijg zo? Ja, ik denk dat... Ja, nee, je zegt Nederland, goed. Ja. Dat denk ik wel een beetje, maar ik denk dat mensen in Limburg die praten gewoon Nederlands. Die had ik wel een accent, denk ik. Dus eigenlijk had elke streek zijn eigen accent. Ik denk net dat het zo zeer het Fries leidt. De komst besteedt. Ik bedoel, wij waren in Amsterdam en toen vregen we de dik van de route. Ja. En dan heeft het zelf 2 zinnen praten en dan zei jullie komen zeker uit Friesland. Ja, dat is zo. Dus die komst besteedt dat het een Fries accent wordt, maar... En wat dan nog? Is dat slim? Men kan het altijd even goed definiëren dat we nooit Friesland komen of dat we nooit Grens komen. Dat weet nog wel eens een keer inderdaad. Nog wel eens een keer dat we het nog in twijfel is, maar ze weten wel dat het een Noorderling binnen. Ja. Dus ja, de regio die kunnen we net verlogen hier. Dat is gewoon een feit. Ja. Dat klopt. Ja, dan praat ik wel Fries. Ja, dus, ja maar dan kerst het ik heel goed jaren dat mensen altijd Fries praten en die kennen misschien wel goed Nederlands daarnaast, maar de juist altijd de Friese toon of de taal die juist altijd wel wennen om in het Nederlands komt. Dat is
Ja. Nee. Dat weet ik heel zeker. Mijn tweelingbroer, die is... we hebben thuis Fries opgevoed, maar eerst Fries leert en later Nederlands. En op een gegeven moment is hij er mij ophouden. En hij is toen er 13, 14 weer, ging hij oor in het Nederlands. En hij had nog een sterk Fries accent. En wilst ik dat net ha. En ik ga altijd Fries praten. Ik zie het alleen nog boeten Friesland op school. En misschien komt het daar terug. Maar meesten kennen er mij net jaren dat ik Fries praat. Ja. Dus daar leidt het net door. Ja. Ja. Ja, absoluut. Die staan er dan toch opener voor. En die, ja, ik kan het niet verklaren of zo, maar dat klopt absoluut. Ja. Nou, dat blijkt bij jou ook, joh. Die praat heel makkelijk Nederlands en Fries er ook wel naar in. En soms misschien een beetje een stukje Engels. Ja. Ja, van de televisie, hè? Van de televisie, ja. Dus dat gaat heel makkelijk. Ja, denk ik wel, ja. Ja, als ik naar huis zorg, dan inderdaad, ze pakken nou het Nederlands er ook heel makkelijk bij op. Dus het leert ook vast. Ja, dat absoluut. Daar ben ik van uit toe. Want al totalig, dat is voor de reden was dat we het, of een van de redenen was dat we het bewust erbij begonnen binnen tweetalig opvieren. Ik heb wel het idee dat wij muziek zijn, omdat ze eigenlijk al tweetalig opgevoerd worden, wel heel makkelijk schakelen kennen. En hier besteden voor oortaal. Maar we hadden bij de oude crisisperiode we Nienke haar zus. Ja. Die woonde in Zuid-Afrika en die had ik een jonkje van diezelfde leeftijd en die praat Engels. En in het begin heeft ze hele leuke versprekingen. Hè. Dan zei het, dat jonkje zei van, nou, you have to eat your breakfast. En dan zei het Rink, nee, ik heet Rink Jelle. Hè. Dan snappen ze elkaar net. Maar als je dan 2 weken verder bent, dan neemt hij ook al Engelse woorden door. En dan ontwikkelen ze eigenlijk wat een eigen taal. Dus ja, dat gaat heel gauw. Ja. Uw kwassus die is Nederlands en nou, daar praat ik gewoon mee. Het is net vreemd. Nee. En op school op een putte watersplak in Nederlands hier hebben een Frieske juf. Het versteert het best. Bijvoorbeeld lezen begonnen ze gewoon in het Engels. Ja. Engelse woordjes. En dat nemen ze samen roer. Dus dat is voor Litse bijna is dat hartstikke makkelijk volgens mij. Ja, zo kennen ik weet het eigenlijk niet. Nee, dat denk ik net. Nou, ik denk dat het misschien juist stimuleert. Nee, dat denk inderdaad. Dan kun je het beter bij 1 taal houden. Ja, wel. Denk ik, ja. Voor bij mij een taalprobleem is een meertalige opvoeding lastig. Het klinkt wel logisch eigenlijk, als je het zou zeggen, maar ik zou het niet weten. Nee, dat weet ik net. Nee. Ik weet niet of taalproblemen worden veroorzaakt door tweetaligheid. Weet ik niet. Nee. Of dat het een oplossing zou zijn. Nee, dat geloof ik niet. Nee. Nou, ik denk zolang als het gewoon duidelijk is naar de band dat het wel wat mij valt. Gewoon, als ik gewoon zelf altijd Fries in de band praat, dan leert de band dat ik wel goed. En op squale Nederlands is, ik denk dat ze dat ik wel goed leren. Ja, ik denk dat ze aanstaan, dat ze wat ouder is, dat ze zelf wel de link leidt van hé, dat is het Fries en dat is het Nederlands. Inderdaad, als je een boek voor je hebt liggen en je bent toen aan het lezen en dan hebben ze het over een paard en dan weer over een barg en dan weer over een vogel. Dus ze mixen het nu wel door elkaar, ja. Maar ik denk hoe ouder het ze worden, hoe beter dat ze het skiën gaan. De taal. Maar als ze dan iets binnen, dan broeken ze het trommelkoor. Maar ze weet heel goed dat zij wat